Na een aantal lessen op school werd er woensdag in de Heuf door leerlingen van groep 7 en 8 van de basisscholen uit onze gemeente gestreden om de Peel en Maas Cup. 23 teams uit Peel en Maas namen deel aan de handbalwedstrijd. Het is eigenlijk begonnen met kennismakingslessen binnen het handbal op alle scholen binnen de gemeente Peel en Maas. Hier hebben de kinderen kennis mogen maken met de sport, maar ze wilden natuurlijk ook de kinderen met de wedstrijden kennis laten maken. En waar kan het beter dan in de hal van Bevo? En daarom hebben we dit toernooi opgezet, zodat alle kinderen die nog niet op handbal zitten ook op een echte wedstrijdmanier kennis kunnen maken met het handbal. De finale bij de jongens ging tussen het team van de Meerwijk uit Kessel en de Kemp uit Echel. De Echelse heren speelden vrij en kwamen snel in de wedstrijd op voorsprong. Niet veel later werd ook de 2-0 gemaakt. Kessel gaf de moed niet op en deed wat terug. Hier wordt het 4-2. De Kemp bleef een voorsprong houden en gaf deze niet meer uit handen. Hier een prachtig doelpunt van de jongens uit Echel. De wedstrijd eindigt met een eindstand van 8-5. En met deze winst mogen de jongens van de Kemp naar de Limburgse schoolfinale. Had je moeilijke tegenstander? De Panningen wel, de nieuwe school, maar de rest hadden we met dikkere uitslagen gewonnen. Dan naar Limburg en dan hopelijk nog verder te komen. Bij de meisjes won het team van basisschool De Groenling uit Panningen.